got one. Oh. Zou jij zo verliefd dan? Ik zeg vaak gewoon dat het, ja, dat het vol staat met dingen die wij meemaken of die we interessant vinden of die we bij ons vinden passen of juist helemaal niet bij ons vinden passen. En het juist daar dan over hebben. Ik zeg echte vrouwen, echte verhalen. En de verhalen die ik schrijf zijn ook echt. Dus je gaat nooit lezen, iets lezen wat niet echt waar is. Ook de gênante dingen vind ik mooi. En dat moet ook het kijken zijn wat mensen in ons leven krijgen. Maar dat ze er wel altijd van op aan kunnen dat het wel gewoon echt is hoe we zijn en wat we zijn. En ik bedoel, ja, we kunnen genoeg verhaaltjes verzinnen. Dat heeft niet zoveel zin. Het is soms gewoon niet zo mooi. Het is niet pretty, maar je hebt het wel nodig. Wat ik heel erg hoop is dat vrouwen zich echt gaan herkennen en dat we aan mannen echt een boekje openen. Letterlijk een boekje openen.